Ik heet niet Frans Teunis, ik ben Pierre. Nee, Frans is niet van naam veranderd. Hij heeft een rol te pakken in de nieuwe Maastrichtse sketchserie Maastricht Noordwest. En daar zijn inmiddels de eerste opnames van gemaakt. In een kapsalon in Lanaken. Ik ga vandaag een sketch opnemen genaamd De Wijfjes van Pierre. En dat is een fictieve reality-serie over Pierre, gespeeld door Frans Teunis. Die nu dames voor zijn kapsalon. En dat wordt een 2 minuten durende trailer met geschreeuw en gevloek en getier en geroddel. Pierre in de serie ben ik. Dus, maar ik heb nog altijd het gevoel dat ik een coiffeur ben. Maar ja, ik heb al wat niet zo handig mee. Dus ik ben eigenlijk op zoek om te solliciteren, om sollicitanten die bij me in de zaak kunnen apart komen doen. En toch van nog wat klanten trekken, tot ik binnenkort kan vertrekken naar Ibiza. Dat we boete verblijfje, het hoeft niet goed te zien, als maar eens wat erbij is. De makers hebben voor een sterrencast gezorgd. Nee, ik ben Beer de Kastelein. Ik heb een café. Ik drink volgens mij meer dan de gasten. Maar ik trek eens af en toe aan de tap. Wie heb je dat voor elkaar gekregen? Wie heb je ze lekker gemaakt? Ja, ik weet niet wie Jean-Paul het deed, maar hij krijgt ze allemaal goed huizen. Ja, het is wel voor Frans Teunis, heb ik via mijn mam zeg maar, het nummer gekregen. Dus ja, toen hoort dat via mijn mam wou we ook wel geen meer doen. Ja. Ik heb volgens mij al verteld dat er groen vlaai is. Dat zit niet achter me, dus ja. Dan komen ze al wel. Conviant kan weer erin. Wat verdient er hem heel met te doen? Het lijkt me gewoon hartstikke leuk. Ik ben echt benieuwd. Ik weet eigenlijk gar niet wat op me af gaat komen. Ja. Ik ben heel graag erbij, dus het gaat gaan anders. En wanneer kunnen we de eerste aflevering van Maastricht Noordwest verwachten? Planning staat nu dat we in januari gewoon releasen. Dan kunnen we op RTV Maastricht wordt er uitgezonden. En daarna op YouTube. En van tevoren hebben we een première. En die houden we in de cinema. En dan is er een goed evenement met artiesten, et cetera. En dan wordt het een goed feest, want dat moet het zien. Ja. Zo lekker! Tijd om Frans, of misschien beter gezegd Pierre, aan het woord te laten. Het gaat eigenlijk erom dat ik in mijn zaak een nieuwe dimensie wil. Ik ga een talentenjacht houden om personeel te krijgen. En dat personeel, dat moet leuk trekken. Er moet geen nooit komen. En ik vind, bijvoorbeeld, stel nu, die zien in mijn zaak gaan werken. En daar staat een kale voor de route. Die moet dan zo gefascineerd zien van mijn zaak, dat hij naar binnen komt en zegt, knip ik maar. Scheer met mijn kaal.